Welkom Mark mensen, ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. Mark mensen, het is de eerste week van de maand van april. Er is een heleboel geheim over een heleboel geld. Jullie Mark mensen gaat echt op te komen een problematische situatie dat was aan de hand. Heel veel van jullie Mark mensen komen achter dat Ram en zijn vrouw hebben iets gedaan dat was niet door de bocht. Mensen nou recognize dat een tweelingvrouw en een leeuwman hebben some sort of a contractual overeenkomst en hebben heel veel geld verdiend onder volste benodigdheid. De energie van de een onderzoek, mensen recognize wat een crave heeft gedaan. En hoe een crave en een Leo is aan een contract is bijgekomen. Mensen hebben nou heel veel informatie over een crave en een weeskal met some sort of a vergunning of some sort of a auto. Een crave wordt gepakt. And mensen recognize that deze crave ride on iemand anders data of informatie. Dan we zien de energie van de stier en een new start. Een stier wil een new start. Mensen nou recognize wat een stier heeft gedaan. Een stier probeert some sort of a new start te krijgen. And a corporation institution now pak een boodschap en een stier problematic situatie. Ik zie dat some sort of a excuses wordt aangeboden omdat mensen is nou van op de hoogte wat is gebeurd. Dus als we kijken de energie van de vrouw. De energie van de vrouw is een moeder of iemand vrouw. En mensen nou recognize dat een Ramman en zijn vrouw is een fraud. En Ramman en zijn vrouw heeft een heleboel geld genomen onder volste benodigdheid. En nu, jullie maakmensen is nou achtergekomen de oneerlijkheid van een Ramman en zijn vrouw. En hoeveel geld een Ramman en zijn vrouw hebben verdiend onder volste benodigdheid. Dan we bekijken de energie van een corporation. Een corporation nou recognize wat is stier heeft gedaan. Een corporation is nou van op de hoogte. And it is a situatie met een kind en some sort of a problematic situatie. Mensen nou achterkomen dat een kind was verbruikt. And now it is so it says jullie maken staan stevig in je schoenen. Some sort of a problematic situatie op school met een kind. De docent, de schoonhoofd, dat soort van situatie. En ik zie dat mensen nou recognize, jullie maakmensen recognize dat een stier heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. Dus een stier wordt gepakt omdat de corporation institution recognize dat een stier deed iets dat was niet door de bocht. En mensen nou komen achter en recognize de oneerlijk spelletje van een stier. De geheim van een stier is nou uit. Een stier heeft een kind gebruikt om een heleboel geld te verdienen. En nou mensen is nou van op de hoogte en hebben some sort of verstand van wat een stier heeft gedaan. Een stier in een corporation institution hebben gecollaboreerd met een boodschapperperson om iets te doen dat was niet van op de hoogte. Een huge probleem, de rechten komt keihard op aan een ram en een leeuwman en een tweelingvrouw. Mensen recognize dat een tweelingvrouw en haar man, dat is een Leo, is niet goed bezig. Deze twee mensen hebben some sort of a vergunning dat een kreef aan zich heeft gegeven. Deze vergunning is niet door de right protocol is doorgegaan. Het is zoiets als deze vergunning was onder de tafel gegeven. Het is zoiets als mensen recognize dat deze twee mensen wonen of leven aan iemand anders data en informatie. En die komt achter de crave of iets daar te doen. Een crave en een Leo wordt gepakt. En de mensen nou recognize wat een crave en een Leo heeft gedaan. Een maakperson samen, een maakvrouw samen met een Leo wordt gepakt. En die recognize dat deze mensen
hebben some sort of a contractual overeenkomst dat was niet gebaseerd op feiten, vanwege door een weeskal person heb het aan ze gegeven. Het was niet van ze in de eerste plaats. Some sort of a new start komt voor jullie maakmensen, omdat jullie maakmensen nou kom achter dat heleboel geld was in de fault, op de verkeerde person rekening. Heel veel mensen nou recognize dat een weeskal heb geld genomen dat was voor een Steenbok person. En een weeskal heeft geholpen een tweeling en een Leo om heleboel geld te verdienen in de verleden door de vervalste verbruiken van some sort of a vergunning dat was voor een Steenbok person. Nu, ik zie dat mensen in authority now recognize dat de geld was voor een stiermaker of Steenbok en niet voor een stier. Dus een stierperson is nou gepakt. Mensen hebben informatie en nou het achter gekomen wat een stierperson heeft gedaan. En excuses worden aangeboden aan een Steenbok, omdat mensen nou recognize dat een Steenbok, een stier hebben heel veel geld genomen van een Steenbok, wat was niet van ze in het verleden. Dus hier, een corporation institution, nou pak een boodschapperperson en recognize dat een boodschapperperson in het verleden neemt heel veel geld. Dat was voor een Steenbok person. De waarheid is nou out, omdat die hebben nou gerecognized wat een waterman en een weeskal person hebben gedaan. Dus die nou recognize dat een waterman vrouw en een weeskal vrouw hebben iets gedaan dat was niet door de bocht. En die hebben de mensen nou gepakt en recognize wat de mensen nou hebben gedaan. Dus mensen nou recognize dat een waterman vrouw en een weeskal vrouw hebben iets gedaan dat was niet door de bocht. En nou mensen recognize. Dus daar is twee mensen wat jullie moeten opletten voor, is een boodschapperperson en een watermanvrouw. Mensen hebben nou verstand dat de weeskalperson en watermanvrouw hebben gecreëerd iets in de verleden om heel veel geld te verdienen. Dat was niet van ze. En nou mensen is nou achtergekomen. Heel van jullie maakmensen worden heel blij dat een kreef en een leeuw is gepakt. Mensen nou recognize hoeveel geld een tweeling, een kreef en een leeuw genomen aan de volste benodigdheid. Heel veel data en informatie is nou boven water gekomen en mensen hebben een grip en recognize een oneerlijk spelletje van een leeuwman en een ramman en zijn vrouw en hoe ze hebben geverdiend aan de volste benodigdheid. Dus heel veel van jullie stappen weg van een ramman en zijn vrouw. Heel veel van jullie wordt succesvol over een stier. De energie van een leeuwman en een ram samen met de tweeling wordt gepakt. Mensen krijgen communicatie en recognize en kreef is niet wie ze zegt dat ze is. En excuses worden aangeboden vanwege doordat jullie tweeling nou recognize wat jullie weeskal maak mensen recognize wat is gebeurd. De zon is in het Steenbok. Een Steenbok nou laten zien dat de watermanvrouw en een weeskalvrouw was niet goed bezig. Een corporation institution nou pakken boodschappen voor opgenomen heel veel geld. Dat was voor een Steenbok person. Mensen in authority nou zitten een situatie te balanceren en kom achter hoeveel een ramman en zijn vrouw heeft genomen. En mensen recognize dat deze twee mensen hebben iets gedaan dat was niet door de bocht. Dus nou de geheim van een watermanvrouw is nou boven water gekomen. Mensen krijgen nou om te weten dat de watermanvrouw en de weeskal hebben iets gedaan waar heel veel geld was door de hand gelopen. En heel veel e-mail communicatie is nou opgeleverd. En mensen krijgen een verstand van wat zit er gebeurt. Dus huge succes over
problematic situation echt een groot succes voor jullie. Maakmensen, ook de directe is niet in jouw directe is een situatie waar de samenwerking tussen jullie maakmensen en een tweelingvrouw heeft opgeleverd dat deze mensen was niet goed bezig. En deze tweelingvrouw was connected met een Leo. En mensen nou recognize dat some sort of a vergunning of contract of zo was gewoon gebruikt en gemaakt van een kopie of iemand anders informatie. Dus je overkomt een situatie, je wordt zeer succesvol over een watermanvrouw. Je krijgt nou een verstand van wat was doorgespeeld en nou mensen recognize dat de watermanvrouw en een weeskal door communicatie, e-mail, mensen recognize wat deze mensen hebben gedaan. Dus gefaciliteerd, maak mensen, geniet van je week. Namaste, tot de volgende keer.